Wij hebben in het TBN Prime Alert van vrijdag mevrouw Dianne Bons gehad, die een oproep doet aan de gemeenschap om te helpen zoeken naar haar jongere zus Mildred Bons, 32 jaar oud en moeder van 5 kinderen. De familie Bons die heeft het vermoeden dat er veel meer speelt in de vermissingszaak van Mildred Bons. Het vermoeden is er op een ex-vriend van mevrouw Mildred Bons. En Dianne Bons die heeft er kort geleden, ook een jaar geleden, wat dingen meegemaakt met deze ex-vriend van de zus. En zij zegt dat zij niet de enige is in de gemeenschap die opgelicht is geworden door deze meneer. Vandaar dat zij naast de vermissingsoproep ook nog haar eigen verhaal vertelt en andere benadeelden oproept in de gemeenschap om samen te bundelen, om dan zo een zaak aanhangig te maken tegen deze heer, tegen deze goudsmid. Want deze goudsmid die zou een aantal personen hebben opgelicht, waaronder ook mevrouw Dianne Bons. U kent deze meneer ook van heel dichtbij. Ja. Niet alleen dat hij ooit een relatie met uw zus heeft gehad, Ja. maar u hebt ooit ook wat met hem moeten regelen. Ja. U wilde dat ook kwijt. Wat is dat precies? Ja, dat klopt. Ik wilde nog wat kwijt, want het komt op hetzelfde adres van dezezelfde hoofdverdachte die wij verdenken. Ik heb hem via mijn zus leren kennen, omdat ze een relatie hadden. En heb ik vertrouwen op hem gesteld. Ik heb vertrouwen op hem gesteld. Kan ik de plek noemen waar hij werkt? Ja. In de stad. In de stad. Ja, hij werkt in de stad. Oké, hij werkt in de stad. En hij doet een business. Ja, hij is een Hij ondernemer. is een ondernemer, ja. Ja, misschien kunt u wel zeggen dat hij goudsmidwerk doet, hè? Ja, hij heeft een goudsmid in de stad. En ik had vertrouwen in hem van, is niet zomaar iemand van de straat waarmee ik zaken ga doen. Het is iemand die business doet, is een ondernemer. Dus ik kan hem vertrouwen, want ik vertrouw mensen niet met mijn sieraden. Met mijn sieraden heb ik ervoor gezorgd dat ik mijn huis heb kunnen bouwen. Al is het niet groot, ik heb een huis kunnen bouwen. Daar heb ik onderdak met mij en mijn kinderen. Ik ben een alleenstaande vrouw. En zo ben ik aan mijn huis gekomen door de sieraden van me, door die onder pand te zetten en steeds materialen te kopen. Toch? En ik heb hem dit alles voorgelegd van, luister nou, help me alsjeblieft. Ik ga eerlijk zeggen, hij heeft me niet gevraagd. Ik heb hem gesmeekt om me te helpen. En hij zegt het ook wanneer hij me uitscheldt. Dat nou, you can lul me. Sorry dat ik het zo zeg. Hij zegt het steeds weer. Maar het mag niet zo zijn dat omdat ik je ben komen lastigvallen, toch? Dat ik je ben komen vragen, komen smeken om me te helpen om uit mijn situatie te komen. Dan ga je iets doen dat niet leuk is met de ander. Want een eerste maand kon ik hem niet aflossen. Eerlijk waar. Ik zei het al eerder, ik ben een alleenstaande vrouw. 4 kinderen heb ik. De 2 oudste zaten op de middelbare school. Van het jaar is de oudste geslaagd. En het was enorm zwaar voor mij. Ik stond er alleen voor. Dus moest ik alle schooldingen zelf kopen. Waardoor ik krap kwam te zitten. Ik had geen geld meer om mijn schuld te gaan aflossen bij die heer. Ja, ik had 6000 SRD bij hem geleend. En ik heb mijn nota hier. Ik kan het nog steeds tonen, want ik loop ermee. Dit is mijn eerste nota die ik van hem had gehad. Want ik had hem gevraagd dat ik een bewijs wil hebben. Dus heeft hij toen een nota voor me gemaakt. Ik had hem ook gezegd dat ik 1000 SRD maandelijks kon permitteren om het af te lossen. Dus dat zou ik het als het ware in langer dan 6 maanden moeten aflossen. Want dan moet er ook rente erbij komen. Hè? Dus laten we zeggen zo'n 8 maanden. Toch? Maar hij vond het te lang. Dus zei, binnen 3 maanden moet ik het aflossen. Meteen dat man, dat je keer me boy, want mijn vasie voor 1000 met 100% zeker dat ik kan los dat af. Toch? Maar hij dacht nog, trafassie no man. Dus dat heeft hij het voor me zo geschreven. Moet ik het lezen wat geschreven? Ja, hier zo staat geschreven, duidelijk geschreven. Het gaat om 46,7 gram. Toch? En 16,7 gram
voor 3 kinderketting en 9,1 gram. Sorry, wat zeg ik? Sorry hoor. 30,9 gram voor 1 à la Condre ketting. Maar het heeft wel een hanger, hè? Met een hanger. En hier staat 6000 SRD gepand. Rente, maar, ik heb een bril toch? Rente per maand is 5 SRD binnen 3 maanden of onderling afhandelen. En hier is de handtekening van de persoon. Ja? Nee, gevraagd akkoord. Ik heb getekend hier akkoord. Ik moest akkoord tekenen. Dus op den duur ben ik ik was genoodzaakt om akkoord te gaan, want het kon niet anders. Dus ben ik toen akkoord gegaan voor die 2,5. Dus 2500 per maand moet ik daar aflossen per maand. Dus ik zei het eerder, die eerste maand kon ik het niet aflossen. Ik ben eerlijk naar hem toe gegaan. En toen ik hem zei is goed, oké. Maar ondertussen heeft hij een verschil gehad met mijn zusje. En zij boos geworden. Heeft hij me toen telefonisch gebeld. Van ja, je moest chami MPP's aan kon geven. En ik want alle mijn money. Me verklaar aan heer familie. Oorlog klaar. Toch? Ik nog een next alle mijn MPP money geven. Toch? Ik kan niet ba. Ik nog een next. Toch? Heb je gezegd, man, van je takken aan mij zo. Pas me naar je batak. Ik heb je eerlijk gezegd. Ik hou niet ervan om voor mensen te liegen. Ik hou van eerlijkheid. Eerlijkheid duurt het langs. Ja? Maar het is altijd goed om eerlijk te zijn. Dan bereik je op een eerlijke manier je doel ook. Dus heb ik hem gezegd. Zei, ja, ik nog hier niks. Achteraf ben ik weer een keertje gegaan. Ik was in de buurt medicijn gaan halen. Toen ik daar ben geweest, heb ik die kinderen van mijn zusje daar gezien. En een paar dagen van tevoren was hij weer gaan rommelen daar zo waar mijn zusje bleef op Houttuin. Toch? Waardoor ik genoodzaakt was om die kinderen mee te nemen. Als oudere zus, je denkt verder van, er kunnen weer andere dingen vandaag gebeuren. Want hij zei me van, nee, je hoeft ze niet te nemen. Ik heb al met die moeder afgesproken. Ik breng die kinderen zelf verder. Maar als ze die kinderen brengt, dan gaat ze gaan ontmoeten met de vriend. Toch? En dan wil hij weer oorlog gaan schoppen, rommel gaan schoppen. En dat wilde ik voorkomen als zus. Soms wanneer men dingen doet, denkt men niet verder na. Toch? Heb ik die kinderen genomen, heb ik ze bij de bus gezet. Ik heb gekeken totdat die bus is opgetrokken, is weggegaan. En daarna ben ik in mijn bus gegaan om naar huis te gaan. En dat heeft die man tot de dag van heden heel erg kwaad gemaakt. Dat hij mijn dingen heeft verkocht. Ja, die sieraden van me bestaan niet meer. Dus iedere keer wanneer ik naar hem toe ga, zegt hij ja, in de Charamonikong, die eind van de maand daarna, dus die eerste maand had ik dat geld niet. Die tweede eind van de maand, dat was eind, maar de datum zien. Dit was september. September heb ik die dingen onder pand gezet. Eind oktober ben ik dan bij hem gegaan. Dan had ik 2000 SRD. Dat wil zeggen, luister nou, vorige maand kon ik niet komen, maar van de maand heb ik 2000 SRD. Neem dit alvast, dan weet ik dat het van me af is, dat ik al bezig ben af te lossen. Ja, ik nog hier next. Ik nog hier next, ik want alle mijn money. Ik dacht zelf van je denkt, zo met tegen dat ik nog alles aan iwaheid. We hebben goede afspraken gemaakt en bovendien de 3 maanden door eten. Je hebt me 3 maanden de tijd gegeven. Toch? Dus geef me de ruimte nou. Begin dit alvast te nemen. Als ik het bij me hou, ga ik het weer gaan gebruiken. Dan blijf ik nog langer in de schuld. Hij zegt, no me no hier niks. Maar er waren zoveel mensen in de zaak. En ik begon me te schamen, want hij zei me ook, hij appte me, hij schouwde me uit. Van mogisje en tekonasjopadape en dit en dat en zo. Dus dan ben ik toen weggegaan. Ik ben naar een andere oplossing gaan zoeken. Het is niet gelukt die dag. Maar die volgende dag ben ik weer in de stad gekomen. Want ik werk hier te Afobakaweg. En dan ben ik helemaal naar de stad gegaan om een oplossing te zoeken. Want ik wil niet dat mijn dingen kwijtraken. Dus ben ik toen ben ik bij hem weer geweest. Hij zei, luister nou, ik dacht iemand alleen monitor. Ik dacht, ik dacht, om moest geven precies. Ik zei me, 7500. Ik heb die papieren. Ik dacht, look, ik ben ja. Is het al? Ja, oké. 7500. Als je alle 7500 komen, ik is er niet. Toch? Ben ik dan naar een heer gegaan. VCB, iemand van de straat, iemand die hustelt op de straat. Ik heb gehoord van mensen dat hij mensen helpt. Toch, met leningen en onderpandingen. Zo. Ben ik bij die meneer geweest. Ik heb hem toen gevraagd, zo breed, zo smal. Ik heb gehoord dat je mensen helpt. Kan je me helpen, want ik zit in zo'n situatie. Maar ik kan dat geld niet gelijk permitteren. En ik ben bang dat mijn spullen, mijn sieraden verkocht worden.
Ik wil het voorkomen. Ik heb die dingen jarenlang. Toch, ik heb hard voor gewerkt met mijn eigen zweet. Heb ik alles gekocht wat bij hem is. Ja? Dus toen is hij zei, hij gaat dan met me moeten komen. Als hij met me is gekomen, hij kan me dat geld niet geven, hij kent me niet, hij kan me niet vertrouwen. Dus als hij dat geld geeft, en als ik die sieraden krijg van die ene meneer, dan moet ik ze aan hem geven als onderpand. Want dan moet hij zeker hebben dat hij zijn geld terugkrijgt. Zeg ik, oké, no span, coach amigo, want ik wil die dingen van die man daar weghalen. Want hij houdt zich niet aan zijn woord. We hebben goede afspraken gemaakt, zo werken volwassenen niet. Toch? Dus hij zei, Aboen, kom, ik ga je helpen. Is hij samen met me geweest en toen we de stad binnenstapten, zag hij die heer. Want hij kent die heer ook van de omgeving in de stad. Zegt hij, hé, mijn man, ik kan horen in baka adoro, in om koin mishopa. Die man zegt, probleem niet, dat stond hij daar. Dat onderhandelde ik met hem. Ik zeg, ik heb je geld voor je gebracht. Jering, zo'n money. Ik heb money, dat ik moest geven. Ik heb dat ik 7.500 toch? En dan ik 7.500 geven. Jering, ja, I know you money, me no wanna money. Me no wanna money, want I know you money. Me tak ino moest lukken asan dati, tak na you money of I know you money. Belangrijk, jij krijgt je geld. Want ik heb een schuld bij jou gemaakt. Je moet blij zijn dat je je geld terugkrijgt. En zodat je vrijgewaard bent. Toch? Oké, hij wilde niet zo reden. If you want this honey, dat internegi dus gimme. Zeg san je low. In die MPP, die heb ik hem ook gezegd. Want dan ga ik ook uit mijn vel. Heb je gezegd, het lukt niet, het gaat je niet lukken. Dit papieren, dit papieren, dat momangi. Maar hij bleef maar op zijn achterpoten staan. Ik wil dat, als je die 9000 geeft, met tegen, met Gisan direct. Hij heeft me gebluft, hè. Ben ik weer naar die heer gegaan, we zijn in een andere shop naast gegaan. Ik heb die heer gezegd, zo breed, zo maar. Weet je wat, ik ga nog dieper de schuld in. Maar ik kreeg het gevoel dat die dingen er niet meer zijn. Heeft die spullen ooit nog terug gehad? Nee, dus dan heb ik die heer toen gevraagd, kan je me 9000 geven? Ik niet dat hij het gaat nemen, ik ga niet geven. Ik ga het voor hem neertellen dat hij ziet dat het 9000 is, omdat ik me wil overtuigen of die sieraden er inderdaad er nog zijn. Ik heb dat gedaan, ik heb hem voor hem neergeteld op zijn toonbank. En toen zei hij me, oké, daar zit hij. Dan nu volgens mij kan taki. Met een dafawaka. Hij zegt toen van, liba money gimme, dat bakawa juru de kan kotek de sira, mitak da mi ede boro. Mitak sana ango ankonto. You e gimme, me gi you baka. You know, dat nep. Iwa nep me no, so ik heb het wel anders gezegd. Mitak na stande, iwa nep me no. Anders aan neuroko. No shimi le kwa meid. Tem mi weer wa japon da mina wa meid, maar tem de tapa strati, tem mi det mi imi vrede. Da mina nga yuna sem. Dus maak geen grappen. Give me sani direct, dan met me. Hij zegt na een uur, dan kan ik terugkomen. Zeg, nou dan heb ik alle geld genomen. Ik heb dat geld weer aan die heer gegeven. En dat was de eerste keer dat ik aangifte ben gaan doen bij politiepost Keizerstraat. Tegen hem? Tegen die meneer. Ik ben daar geweest. Ik heb de inspecteur mogen spreken. Ik heb hem alles voorgelegd. En de inspecteur kent hem ook. Heel Keizerstraat, een politiepost, kent hem. Hij is oud bekende daar. Want heel wat mensen gaan daar klagen, hun beklag doen tegen dezezelfde man. Toch? In de mall. Ik heb de plaats, de naam niet genoemd van de zaak. In de mall. Dat hij deze dingen doet met die mensen. Dus zolang hij ziet dat hij iets kan verdienen van, dan houdt hij je op. Kom zo een keer. Iedere keer ga je weer. Hij komt zo een dag. Of is hij nooit binnen. Als het ware licht hij mensen op. Ja, dat gevoel kreeg ik. En ik vind dat hij mijn sieraden heeft verduisterd. En tegen verduistering hoort er een straf op. Als ik mijn goed niet terug kan vinden, moet je dan opgesloten worden. Sorry, het lijkt een beetje ondankbaar. En dat wilde ik niet. Dit gevoel wilde ik vandaag de dag niet. Ik ben zoveel keren tot hem gaan praten. Geef me mijn ding. Ik heb hard voor gewerkt. Het is mijn zweet. Het lijkt alsof je grote ogen hebt gehad. Dus heeft u verduistering. Ja. En dat van uw zus, jongere zus, Zeker. is er nu ook bij komen kijken. Zeker. Ja, klopt. Toen zei die inspecteur mevrouw, zo breed zoals maar, het is eigenlijk een civiele zaak. Eigenlijk kunnen we niet een heleboel daaraan doen. Ik zeg, waarom niet? Oh, dus dan nu pas begrijp ik waarom hij deze dingen met die mensen doet. Toch? Maar aan elk begin komt er een eind. En ik denk dat het bij mij gaat stoppen. Toch?